Goeiedag. Het is vandaag zaterdag 23 maart 2024. Als je jullie kunnen zien, zijn we bij de Kitsteinhoorn en we kijken of het een hoop open is. Ja, er is een hoop open. Nou, wij gaan snel naar boven. Skimeters, die hebben we gemaakt. Dan kom je weer uit hier op de gletsjer. En wat een plaatje is het toch. Onze weerman die heeft ons zelfs nog gewaarschuwd vanmiddag. Steekt er hier een boek op storm. We zien het weer eigenlijk al uit het westen komen. Met veel neerslag. Sneeuw. Waarschijnlijk tot in de dalen. Maar voorlopig gaan we hier nog even skiën. Als je boven op de Kitsteinhoorn staat, dan is er ook een gletsjerspleet. En dat is geheel veilig. Daar kun je doorheen skiën. Het is ook wel een grot. We'll be right back.
We hebben zojuist echt een heerlijke afdaling gehad hier naar Langwied. Ja, het is volgens nog valt de drukte enorm mee. Ja, hier op het terras bij het Alpine Center op 2450 meter is het goed toeven. Wij hebben wat gegeten hier bij het Alpine Center. We zaten heerlijk op het terras in de zon, maar zo snel kan het dus gaan. Want zo zit je in het zonnetje. Ik zie zelfs dat het daarboven al redelijk wat mistig aan het worden is. Kijk eens, de wolken drijven hier al over. Nou, we gaan kijken hoe het nog eventjes boven is. Er is wat minder weeropkomst. Maar goed, we gaan het allemaal wel zien. Voor nu gaan we omhoog met de Gletscherjet. En we zien ook alweer wat sneeuwvlokjes naar beneden komen. Nou, jullie zien het, wat er in een kleine 20 minuten kan gebeuren. Dat is dat de bewolking echt naar beneden is doorgeslagen. Je merkt ook dat het behoorlijk koud geworden is. Ja, en dat is voorspeld. Ze hebben zelfs voorspeld sneeuw tot in de dalen. Dus dat betekent hier het dal is 800 meter, waar wij zelf zitten ook. Nou, wij zijn heel benieuwd of dat de waarheid gaat worden. Maar jullie kunnen je denk ik wel voorstellen dat wij er nu eventjes mee gaan stoppen. We hebben een hele mooie ochtend gehad. De pistes lagen er echt fantastisch bij met dat mooie, strakke, blauwe keizerwetter. En de optimale ski-omstandigheden. Die zijn nu wel even wat anders, want kijk eens, iedereen maakt zich op om terug te gaan naar het dal. Dus het zal ook wel redelijk druk worden om beneden te komen. Nou, en met deze beelden sluit ik weer af en ik zeg maar weer de groeten.